De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes. Lof zij Christus. In die tijd sloeg Jezus zijn ogen ten hemel en bad: Heilige Vader, niet alleen voor hen bid ik, maar ook voor hen die door hun woord in mij geloven, opdat ze allen één mogen zijn, zoals gij, Vader, in mij en ik in u. Dat ze ook in ons mogen zijn, opdat de wereld geloven dat gij mij gezonden hebt. Ik heb hun de heerlijkheid gegeven die gij mij geschonken hebt, opdat ze één zijn, zoals wij één zijn. Ik in hen en gij in mij, opdat ze volmaakt één zijn. En opdat de wereld zal erkennen dat gij mij hebt gezonden en hen hebt liefgehad, zoals gij mij hebt liefgehad. Vader, ik wil dat zij die gij mij gegeven hebt, met mij mogen zijn waar ik ben. Opdat ze mijn heerlijkheid mogen aanschouwen, die gij mij gegeven hebt, daar gij mij hebt liefgehad, voor de grondvesting der wereld. Rechtvaardige Vader, al heeft de wereld u niet erkend, ik heb u erkend. En deze hier hebben erkend dat gij mij gezonden hebt. Uw naam heb ik hun geopenbaard. En ik zal dit blijven doen, opdat de liefde waarmee gij mij hebt liefgehad, in hen mogen zijn en ik in hen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Deze zondag nodigt Jezus ons door zijn gebed in het evangelie uit na te denken over de eenheid. Eenheid tussen ons mensen hier. Eenheid onder de volkeren. En natuurlijk, voor eerst, de eenheid binnen onze christelijke geloofsgemeenschappen. En dat is niet eenvoudig, eenheid. De oorlog in de Oekraïne maakt bovendien duidelijk waartoe oneenigheid uiteindelijk kan voeren. Jezus zelf spreekt over de noodzaak van eenheid. Hij spreekt de bedewens uit dat allen die in hem geloven één mogen zijn. En daarom is het goed om het zoeken naar eenheid te beginnen bij onszelf. Wij als christenen, die toch leerlingen van Jezus willen zijn. Welke eenheid heeft Jezus voor ogen? Meer dan eens wordt namelijk aan de kerk het verwijt gemaakt dat zij zelf oorzaak is van tweespalt en oneenigheid. En natuurlijk binnen de kerk zijn er ook heel wat verschillende ideeën en verlangens en daardoor spanningsvelden aan te wezen. Wanneer Jezus vandaag spreekt over eenheid, wat bedoelt hij dan? Is het zoiets als de meeste stemmen gelden? Of ieder moet water bij de wijn doen? Hij zegt in het evangelie in zijn gebed: Vader, geef dat ze één mogen zijn zoals wij één zijn. Gij in mij en ik in u. De eenheid waarover Jezus spreekt begint blijkbaar niet bij ons mensen, maar bij God. De wereld spreekt al heel gauw over het woordje vrede en dan bedoelt ze meestal dat er geen klachten zijn of spanningen die naar buiten optreden. Maar in hoeverre is er dan sprake van de eenheid waarover Jezus het vandaag heeft? Jezus verwijst ons in ons verlangen naar eenheid naar God zijn Vader. Zijn verlangen naar eenheid begint in God zelf, Vader, Zoon en Heilige Geest. En hoe komt die eenheid tot stand? Jezus zelf noemt zijn eenheid met de Vader de bron, waardoor wij mensen, zijn leerlingen, tot eenheid gebracht worden. Hij zegt dat mijn leerlingen één mogen zijn, zoals wij, Vader, één zijn. Ik in hen en gij in mij. Zoeken naar eenheid mag dus voor een christen betekenen: blijf dicht bij Jezus. Christelijke eenheid betekent eenheid met de Heer. En die eenheid met Jezus komt alleen tot stand in de ontmoeting.
Wie mijn leerling wil zijn, moet mij volgen. Daar waar ik ben, daar zal ook mijn leerling zijn. Zoeken naar eenheid betekent dus vooral op zoek gaan naar Jezus, hem ontmoeten en met hem op weg gaan. Christelijke eenheid betekent dat wij Jezus op die wijze beleven, zoals God de Vader hem ziet. Het betekent dat we Jezus mogen ontvangen en beleven als de Christus, de geliefde Zoon van de ene Vader. Onze eenheid met Jezus vraagt vervolgens dat we geloven en belijden dat Jezus en die Vader één zijn. In de eerste lezing van deze zondag horen wij hoe Stefanus als een van de eersten die belijdenis doet. Hij zegt, ik zie de hemel open en Jezus zitten aan de rechterhand van God. Stefanus, hij behoorde tot de eerste christengemeenschap. Een gemeenschap die eensgezind bij elkaar kwam. Tegelijkertijd echter zien we dat de belijdenis van die eerste eensgezinde gemeenschap weerstand oproept. En weerstand betekent verdeeldheid. Stefanus lost die oneenigheid, die verdeeldheid ook niet op. Tenminste niet op de manier waarop wij dat zouden verwachten. Compromissen sluiten of water bij de wijn doen. Hij weet namelijk dat hij dan het fundament onder onze menselijke eenheid weghaalt. Onze onderlinge eenheid bouwt namelijk voort op de fundamentele eenheid tussen de Vader en de Zoon. Het zoeken naar fundamentele eenheid roept dus spanningen op, toen en nu. Jezus heeft het zijn leerlingen voorspeld. Zij zullen u voor de rechtbank dagen. Het zal voor u uitlopen op een bloedig getuigenis. En inderdaad, Stefanus zal de belijdenis van onze diepe fundamentele eenheid in God bekopen met de dood. Wanneer wij dus vandaag uitgenodigd worden om stil te staan bij onze eenheid, dan is één ding zeker. We dienen in ons streven naar eenheid en vrede in God onze inspiratie te zoeken en onze kracht daar te vinden. En dat telkens opnieuw. Dan zal als een vruchtbare regen de vredesgeest van God in ons neerdalen tot opbouw van de mensengemeenschap. Indien wij werkelijk onze eenheid proberen te beleven vanuit God, dan zal die belijdenis ons sterk maken in eensgezindheid, die alle pluriformiteit te boven gaat en deze vooral niet in spanningshaarden doet ontaarden. Dat was parochiegemeenschap, onze eenheid dan ook daar beginnen waar ze gevonden wordt. In een echt leven met God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Jezus zegt het zelf, hij bidt het en hij belooft het, dat allen één mogen zijn, zoals wij, Vader, één zijn. Amen.